Een gevaarlijk mens. Een verleider van de burger. Een bedrieger van het volk. Een pest voor de jeugd. Een schoffeerder van vrouwen. Een verkwister van zijn eigen en andermans geld. We zijn hier op de Nieuwmarkt. Het heette vroeger Sint-Antonismarkt. Hier begon de zeedijk richting eerst het zuiden en daarna het oosten richting Diemen en Muiden en de hoge gronden in Naarden. En hier werd in 1585 een nieuwe stadswijk gebouwd. Hier ging rond 1610 de moeder van Torrentius en Torrentius zelf, die toen 18 jaar was, wonen. En hier is de Hier is Torrentius dus opgegroeid. Torrentius is gewoon een latinisering van zijn naam, Jan van der Beek. Dat deed men vroeger wel. Torrens is bergbeek, hè, in het Latijn. Kijk, Centraal Station. En hier de wagen waar we staan. En dan de Antonie Breestraat en de Jodenbreestraat. En daar werd in 1585 de nieuwe Antoniespoort gebouwd. Die is compleet gesloopt nu. Dat is nu het Meester Visserplein. Synagoge is er nog wel, maar die is van later tijd. Waar hij precies is geboren, in welk huis in Amsterdam, dat weten we niet. We weten dat zijn moeder, toen hij een jaar of 14, 15 was, verhuisde naar de Nieuwe Hoogstraat 35. Dat huis is er trouwens nog steeds. En later, een paar honderd meter verder, naar de Jodenbreestraat, wat nu de Jodenbreestraat heet. En daar heeft hij gewoond tot hij uit huis ging, want in 1612 trouwde hij. Een huwelijk wat overigens na een paar jaar over was. Gescheiden is hij nooit formeel, maar zijn neeltje van Kampen heeft hij nooit meer samengewoond. We zijn hier in de Nieuwe Hoogstraat. En hier kwam dus, in dit huis kwam Torrentius met zijn moeder in 1610 wonen. En het is dus een aansluiting. De kerk is van 1634 geloof ik of zo. De Zuiderkerk? Ja, ja. Ik dacht dat daaromheen eigenlijk alles gebouwd was. Nee, nee. Dat dacht ik altijd. Nee, het is, dat zou ik je zeggen heel kort. Je had de Antoniespoort. Ja. Die diende als, die had aansluiting met de stadsmuur. Ja, ja. En dat was dus ook een soort verdediging. En zo ging je naar het oosten als je naar het Gooi moest. Ja. In de zes. Nou, in 1585, toen is hier een nieuwe wijk gekomen. En de eerste straat van die nieuwe wijk, want het was hier weiland, in 1585, is de Breestraat. En zo rond 1600 kwamen hier zijstraten. Jan groeide op dus in een nieuwe buurt waar erg veel schilders woonden. Met sommigen hield hij nog lang contact. En wie zijn leermeester is geweest, dat weten we niet. Hij was duidelijk een man met charisma, die veel vrienden had en zeer in trek was bij de vrouwen. Dat zou hem later nog veel plezier, maar ook veel ellende geven. Ik werd vorig jaar gevraagd door Wim of ik tekeningen wilde maken voor zijn Torrentius biografie. Nou, dat wilde ik graag, dat vond ik een grote eer. Vind ik nog steeds een grote eer. Wim had een basistekst met daarin de hoofdstukken die in het boek zouden komen. Dus ben ik meteen begonnen met tekenen. Zoals ik altijd voortvarend aan de slag ga, zijn er ook heel veel tekeningen die uiteindelijk niet in het boek terecht zijn gekomen. Ik pak maar wat. Weet je dat zo? Ja. Dit zou het moment moeten zijn dat het schilderij van Torrentius wordt gevonden in het, aan de deksel, aan de binnenkant van het deksel van het krentenvat. En die is het niet geworden? Die is het niet geworden. Het was in zijn Amsterdamse jaren dat hij zijn beroemdste schilderij maakte. Een stilleven wat oproept tot matigheid. Een deugd die hij overigens zelf in zijn leven nauwelijks bezeten lijkt te hebben. En wat nu in het Rijksmuseum hangt. Dat schilderde hij toen hij 26 was, in 1614. En het is nog geen 10 jaar geleden gerestaureerd. Maar je ziet bijvoorbeeld een enorme beschadiging, die vlek daar rechtsboven. Zie je dat? Ja, ja. En ik snap ook niet waarom het zo hoog hangt. Nee, nee. En ik heb ook voorgesteld om er een ronde lijst, een echt ronde lijst te hebben. Kijk, het is natuurlijk niet voor niks dat het rond is. En de reden daar,
daarvan is vrijwel zeker dat het met een camera obscura is gemaakt. Het is eigenlijk merkwaardig dat iemand die zo bekend staat om een uitbundige levensstijl, het enige wat hij ons heeft nagelaten is een schilderij wat oproept tot matigheid. Ja. Links zien we een zogenaamde Jan Steen of Tuitkan, dat is een wijnkan. Rechts zien we een waterkruik, in het midden een Rijnwijnglas, een roemer. En voor een derde gevuld met de witte wijn. En de symboliek van dat drietal is dat je water en wijn moet mengen. Want dat een uiting is van eigenlijk de belangrijke deugd van de matigheid. En om dat nog eens te stimuleren, dat idee, en te accentueren, heeft Torrentius nog twee dingen toegevoegd. En dat is boven een breidel, een toom van een bit van een paard waar je een paard kan intomen. We kennen nog het woord ongebreideld, iemand breidelen. En dat is dus een oproep om je lusten te matigen. En onder is een muziekstuk, wat trouwens speciaal voor dit schilderij is gemaakt. En dat je ook in de muziek maat moet houden. Er wordt buiten maat bestaat, in het onmaatskwaad vergaat. Ja, ik vind de B lastig te pakken er nu weer. Ja. Die moet jij weer, ja. Dit is, ja, maar jij geeft dus vier tellen, hè? Ja. Dit is toch een G-sleutel, hè? Ja, maar ja. Het is, weet je, het is vrije interpretatie vanwege het feit dat dit totaal geen maatstreep ook te vinden is. Nee. Dus je kan niet zeggen het is een vierkwartsmaat of het is een driekwartsmaat. Nee, dat zijn mijn... Het is helemaal niks. Nee. Maar het is wel leuk om dit te laten horen. Dat is natuurlijk heel duidelijk. Omdat het... een hele vreemde melodie is. Maar waar wel in uitkomt, dat je daar die tritonen in hebt. Dit. En wat is dan, leg mij nog eens uit, denken, wat is nou het tritonus? Nou, dat noemen ze zo. Dat is de diabolus musica. Dus dat is de duivel in de muziek. Ja, ik heb wel gehoord dat als bijvoorbeeld in het Gregoriaans kwaad, het woord kwaad zingen of uitspreken, dat dan zo'n kwade... zo'n diabolische, zo'n duivelse noot al te vaak erbij staat. Ja, en die was te horen, ja, duidelijk. Zullen we nog één keer opzetten? Er wordt buiten maat bestaat, in het onmaat kwaad vergaat. Alles met mate, dat is eigenlijk het motto en dat staat ook... op als tekst op dat muziekstuk. Er zijn mensen die tegenwoordig beweren dat er in de reflecties die je op het schilderij, in het glas, maar met name in de tuitkan ziet, dat daar allerlei seksuele symbolen in te zien zijn. En eigenlijk zie je, als je ervoor staat, prima dat die weerspiegeling van die tuit, die zou rechthoekig moeten zijn, dat het dat helemaal niet is, maar dat is gewoon, dat is toch ontegenzeggen, dat is een penis. En hier zie je dan duidelijk, in ieder geval, het is eigenlijk zo, als je weet dat het er is, dan zie je het ook. Dan zie je daar billen. En er zijn mensen die in de reflectie van het glas de kunstenaar zelf zien. Want als jij voor je ezel staat en je schildert een glas, maar dat glas staat er ook live, wie zie je dan? Dan zie je jezelf. En dus is het nog... Waar zou je dat niet zien? Nou, dat zie je daar. Kijk, je ziet daar wel degelijk reflecties. En als je daar bepaalt... Dat staat vast. Ja, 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 wij zien reflecties. We zien onder andere rechthoeken. Een raam. Dat is een rechthoeker. En je ziet daar iets waarvan je zou kunnen zeggen... dat is een gezicht. En het meest logische is dat het gezicht... dat moet het gezicht van de schilder zijn. En daarnaast, dat is dan die fantasie van die... Franse hoogleraar seksuologie, die ziet daarnaast nog een schaduw en die zegt dat is een partner. Maar wat ik me dan afvraag, hè? Hij leidde een losbandig leven. Ja. Maar hoe kan hij dan hier zo'n matigheid uitdrukken? Daar zit ook een dubbele bodem in. Dit is waarschijnlijk voor iedereen begreep die symbolen. Dit is water en wijn is matigheid. Ja. En dan een breidel en dan nog maat houden. Mm-hmm. Nou, dat begreep iedereen. Maar als je dieper kijkt, die pijpen is tabak. En tabak was lustopwekkend.
En Wecht is vaak een stil leven met tabak. Ja. Had een vanitas betekenis, maar vaak ook een erotische betekenis. Ja. Dit is precies dezelfde tuitkan. Ja. Jan Steenkan heette die tuitkan. Moet je eens zien wat die man doet. Die heeft zo'n roemer. Er zijn minstens 10 schilderijen uit die tijd die dit ook hebben. En die zet dus een roemer, op zijn kop, een lege roemer, op zijn kop, op die tuit. Nou, dat is een overduidelijk gebaar aan die vrouw. We gaan het doen. En zij heeft een open handbeweging. Zij zegt, oké. In 1620 verhuisde Torrentius naar Haarlem. We weten niet precies de reden. Misschien werd hij aangetrokken door het schilderen, het kunstklimaat daar. Er waren ontzettend veel schilders in Haarlem met grote reputatie. Onder andere Frans Hals. Hij werd al snel geliefd bij veel Haarlemmers. En vermoedelijk heeft hij onder rijkere Haarlemmers veel opdrachtgevers gehad. Hij was een meester in het schilderen van stillevens. Maar hij schilderde ook erotische voorstellingen. Maar ja, die kwamen in de Bijbel voor, die verhalen. Dus dat mocht. Torrentius was een man met vrije opvattingen. Je zou hem een vrijdenker kunnen noemen. Hij had een levensstijl die behoorlijk ongebonden was. Hij hield van het verblijven in herbergen. Wat vaak combinaties waren met bordelen. En in 1624, hij woonde toen een paar jaar in Haarlem, kwam hij eigenlijk in de picture bij het stadsbestuur, omdat hij werd verdacht van het lidmaatschap en misschien zelfs al het leiderschap van de nieuwe secte van de Rozenkruisers. Die werd staatsgevaarlijk geacht. Daarvan werd ook gezegd dat hij de hervormde kerk, de toen heersende kerk, zou ondermijnen. En Torrentius zou daar nauw bij betrokken zijn. Het is dit jaar precies 400 jaar geleden dat het oudste en belangrijkste Rozenkruisersmanifest werd gedrukt. De zogenaamde Fama Fraternitatis, dus de roep van het broederschap. En de Nederlandse vertaling is uit 1615. Is de eerste verdediging van de Rozenkruisers. Integritatem societatis de rose cruci defendens. Homo est perfecto, ja. Finis omnia creatura rerum, ja, in mundo. Dus de mens is de meest volmaakte schepping in de wereld. Deze is uit 1626. 20. Ja. Franco Forti. Ja, dat is ook prachtig, hè? Zo'n titelpagina. Ja. Het moet door deze deuren zijn geweest dat Torrentius op dinsdag 30 augustus 1627 onder begeleiding van 2 gerechtsbodes naar binnen is gevoerd. Dat het stadsbestuur ook op stoken van een aantal calvinistische en zeer conservatieve predikanten een uitgebreid onderzoek naar hem had gedaan. We zijn hier in de kelder van de Zijlstraatvleugel, die vanaf 1622 als gevangenis wordt gebruikt. Dus het was gewoon eigenlijk een openingsceremonieel, dat hele treurtjes gedoe. Bijna, ja. Hij was, helaas hebben we geen inscriptie van, maar deze vleugel was splinternieuw. 6 jaar oud. Hij werd een paar maanden in eenzame opsluiting gehouden. Uitgebreid verhoord. 5 keer. En 2 keer extreem zwaar gemarteld. We weten dat omdat de beul, Gerrit Pieters' zoon, in een Haarlemse kroeg daar uitgebreid over heeft verteld. En de getuigen waren daardoor zo geschokt dat ze dat bij een notaris hebben laten vastleggen. Hij had bij Torrentius een wafelijzer op zijn scheen geplaatst en heel vast dichtgeschroefd. Torrentius was vervolgens voorzien van zware gewichten aan zijn benen en aan zijn op de rug gebonden handen en was door hem en zijn knecht, hem de bulders, die vertelt dat, zoveel mogelijk opgetakeld. Dit was de schout, Cornelis van Teylingen, die volgens voorschrift in de folterkamer aanwezig was, nog niet hoog genoeg geweest. Deze was zelf 2 assistenten gaan halen. Die schout had er blijkbaar plezier in. Met z'n 4 hadden ze Torrentius opgetrokken en hem een tijd lang laten hangen. Einde citaat. Dit is dus de justitiekamer. Hier is hij ongetwijfeld geweest. En normaal kwam hier dus het vonnis. Want hier was een deur naar het schavot. Tot 1855. In Haarlem was in die jaren de sfeer intolerant. De predikanten rechtzinnig en het stadsbestuur conservatief. Bovendien is nog de heer officier met de heer secretaris Johan van Bosveld
tot Delft en elders om meerdere en de nader onderzoek en de bewijs van alles getrokken. Opdat er niets in zouden nagelaten worden dat tot volkomen kennissen van zijn zaken mogen dienen en de behoren. En de Haarlemse predikanten zaten zeker niet te wachten op een vrijdenker zoals Torrentius. Die kon het kerkvolk alleen maar op foute gedachten brengen. Dat hij ter plaatse dat men gewoonlijk is al hier justitie te doen en al daar met de vieren ter dood toe verbrand en zijn dood lichaam daarna buiten op het galgenveld aan een staak gesteld en de gelaten te werden. Zijn onkuisheid in naakte vrouwen te schilderen nam dagelijks toe. Hij was een godloos mens, onwaardig dat hem de aarde droeg en behoorde uit de stad gebannen te worden. Zijn vermeend lidmaatschap van de Rozenkruisers was een goed aangrijppunt voor het Haarlemse stadsbestuur om een proces tegen Torrentius aan te spannen. Een proces dat dus vooral om politiek-economische redenen werd gevoerd. Met als dekmantel dat het hier ging om een zedeloze ketter en vuilschilder die nodig gestraft moest worden. En nadat gemelde Torrentius tot geen ronde bekentenis zijner lasteren was te brengen, trachten ze slechts met kale gloosoofd de uitleggingen en de gezochte verbloemingen te ontslibberen, zo werd hij eindelijk aan de pleien gesteld en de opgehaald, daar hij niettemin bij zijn voorgaande verschoningen en de ontfutselingen hardnekkig is gebleven, zonder dat de heren rechters hem tot ronde bekentenissen der waarheid hebben kunnen persen. Zo werden dan den 25 januari 1628 gemelde Jan Simonsen Torrentius gevangen, op de Blauwe Kamer gebracht, alwaar een groot volk verzamelde en toedrong. Niet alleen van onze inwoneren, maar ook van andere steden en de plaatsen. Amsing en Torrentius, zo hebben ze misschien ooit elkaar in de ogen kunnen kijken. De dominee en de kunstenaar. Ja, jongens, als ik dit verhaal van Amsing zo hoor, dan valt het me toch eigenlijk weer op hoe relatief mild Amsing over deze hele zaak schrijft. Hij beschrijft vrij koel en objectief het proces. Hij is het er wel eens met het vonnis. Maar de Amsing die we soms kennen, super fel en heel erg beledigend soms richting andersdenkende, dat valt me erg mee. Ik weet niet hoe jij daar tegenaan kijkt. Nou, hij lijkt hier echt als verslaggever, geschiedschrijver te opereren en zichzelf als waarnemer, rapporteur en niet zozeer als oordelaar, wat hij in veel andere gevallen wel is op te stellen. Ja, dat is inderdaad opvallend, want dit boek, Amsing schreef zijn boek, of dat werd gepubliceerd in 1628, dus precies in hetzelfde jaar van het vonnis. Het vonnis hier in deze zaal in de vroedschapskamer gehouden was op 25 januari. En ik denk dat ongeveer 4 maanden later dit boek werd gepresenteerd. Dus dit vonnis was zo'n beetje het laatste nieuwtje wat hij nog in dit dikke boek kon vlechten. En dan nu het vonnis. De heren van de gerechten, gezien hebbende de confessie, de bekentenis dus, van Jan Simon zoon Torrentius, gevangen al hier, en gehoord de conclusie van de heer officier, en gelet op alles dat in deze enigszins heeft mogen moveren, doen de recht, condemneren, dus veroordelen, de voorzegde gevangene de tijd van 20 achtereenvolgende jaren geconfineerd en de gedetineerd te werden ter plaatse nader te ordoneren. Het orde van Amsing is totaal anders dan 20 jaar later Schevelius, de tweede historicus die erover schrijft, en het is misschien toch wel aardig om een paar onderdelen van Schevelius voor te lezen. En die is duidelijk feller over Johannes Torrentius, die hij als schilder niet de minste vond, maar infaam als hij naakte vrouwen mocht schilderen, die zich tentoonstelden als hoeren. En dan gaat hij door en dan beschrijft hij met een zekere jaloezie dat Torrentius altijd gelaarst en gespoord en in fluweel gekleed was als hij wandelde op de grote markt. En had alle ogen op hem geslagen, groetende een ieder met een minnelijke aanspraak en meewaard wezen.
Binnen zijn huis maakte hij dagelijks goede sier. Kortom, hij zette de bloemetjes buiten. Hij zwoer onder het drinken en zwelgen bij de naam van Epicurus en had geen geloof in hemel of hel. Het mankeerde hem nooit aan geld. Alle tijd had hij de overvloed van penningen. Torrentius, die mag met zijn slimme treken zeer wel in onze tijd bij Rosa zijn geleken. Geen minder schalk als hij, een slim geslepen gast. Wel houdt de magistraat hem hier in het werkhuis vast. En hij werd opgesloten in het tuchthuis. Het tuchthuis waar Torrentius na zijn veroordeling werd opgesloten. Daarin is hij in de Tuchthuisstraat. Die gevel die je hier ziet, die stond toen daar. Die is nu terug te zien in het museum, in het Frans Hals. Grappig is dat de schilder Frans Hals heeft Torrentius hier bezocht ook nog, toen hij daar opgesloten werd. Van die 20 jaar heeft Torrentius er gelukkig maar 2 jaar hoeven te zitten. Want hij had invloedrijke vrienden en die zorgden ervoor dat zijn naam bekend werd bij de koning van Engeland, Karel I, die een groot liefhebber was van schilderkunst en die zelfs ook een paar schilderijen van Torrentius bezat. En die drong er bij Frederik Hendrik, de stadhouder, op aan om Torrentius gratie te verlenen. En na 2 jaar is dat ook gebeurd en in 1630 vertrok Torrentius naar Engeland. Torrentius heeft 12 jaar in Engeland gewoond, maar merkwaardig genoeg weten we over die periode heel weinig. Of hij nog geschilderd heeft, we weten het niet. Waar hij woonde, we weten het ook niet. Het kan zijn dat hij in Haarlem zo ernstig gemarteld was dat hij nauwelijks meer tot schilderen in staat was. En ik heb hier en daar nog meer grapjes in mijn tekeningen verwerkt. Eén grapje kun je pas zien als je een tekening van mij krijgt of ziet in het kaartenmapje. Die moet je opvouwen en dan zie je wat er werkelijk staat. Ik geef alleen maar een hint. Ga niet al je kaarten vouwen, want dan heb je niks meer. In 1642 kwam zijn beschermheer Karel I in politieke problemen en moest uit Londen vluchten. En vermoedelijk is dat de reden geweest dat Torrentius naar huis, naar Amsterdam terugkeerde. Hij ging aan de Bloemgracht wonen, een zijgracht van de Prinsengracht, vlakbij de Westerkerk. Dat de naam van Torrentius blijvend is verbonden met de slagpartij onder de opvarenden van de Oost-Indië-vaarder Batavia is weinig bekend. De Haarlemse apotheker Jeronimus Cornelisszoon ging zijn geluk beproeven in Indië, kreeg een hoge functie op de Batavia, beraamde daarop in muiterij, leed in 1629 schipbreuk voor de kust van Australië en richtte vervolgens een vreselijke moordpartij aan, waarbij in 2 maanden tijd zo'n 115 mannen, vrouwen en kinderen werden gedood. Voor een scheepsraad gebracht beweerde hij dat hij een volgeling van Torrentius was en dat diens leer hem ertoe had gebracht geen kwaad te zien in zijn daden. De opvattingen van Torrentius, aldus Jeronimus, kwamen erop neer dat God volmaakt van goedheid is en dat het menselijk handelen niet anders dan goed kan zijn, want het wordt door God bestierd. Deze verdedigingslijn hielp Jeronimus overigens niet, want met 6 anderen werd hij opgehangen. Maar zijn woorden werden niet vergeten en een jaar later verschenen in Holland pamfletten waarin Torrentius als een medeschuldige werd neergezet aan wat wel een van de meest schokkende gebeurtenissen in de bijna 200-jarige geschiedenis van de Verenigde Oost-Indische Compagnie is genoemd. Het verhaal van Jeronimus, dat Torrentius de kwade genius zou zijn geweest achter de moordpartij op opvarenden van de Batavia, was vrijwel zeker uit de lucht gegrepen, maar heeft tot op de dag van vandaag de reputatie van Torrentius geen goed gedaan. Wij staan nu hier en kijken deze straat in. En daar aan de rechterhand, dat wordt de Torrentiusstraat. Dat gaat hem worden. Ik ga even wat dicht. Papiertje. Ja, dat gaat hem worden. Dat is het ontwerp van de gevelsteen van Torrentius. En op de gevelsteen zien wij Torrentius in gestileerde vorm in de cel onder het stadhuis. Hij kijkt uit op de kerk, wat in het echt natuurlijk niet zo was, want er zaten geen eens ramen in. En als er een raam had ingezeten, had hij uitgekeken op de zeilstraat. De symboliek in deze is, je ziet, de kleuren had hij wel, maar de instrumenten om wat mee te maken had hij niet. Nou, zoals iedereen weet is er nog maar 1 schilderij bekend. En we hebben hier
heb ik een plaatje gemaakt van een schilderij waarvan men zegt dat dat is gemaakt. Maar daar zijn dat is niet bewezen. Dat is nog niet bewezen. Torrentius overleed in maart 1644, 56 jaar oud. Hij werd op 17 maart in de Nieuwe Kerk begraven. In het begraafregister staat aangetekend komende van de Bloemgracht. Dus hij woonde in de Bloemgracht en vermoedelijk hebben de mensen die de baard droegen gelopen van de Bloemgracht langs de Westerkerk